Wens nog aan de telefoon gaat. Ja, precies. Dat ziet is je. een wens. Maar ik doe nog mooi hoor. Ja, dat is hem niet metgenomen hebt. Jij hoort de naam. Ja, maar geen woord toen het wandelen of voor ging Ik geen. ging met de auto richting het clubje om te wandelen. Kijk, En er zat ook nou je gezin in het dorp. welk durf woord ook alweer? Met de hippies neven mee. Ja, Die zijn er nog. ja, die zijn er nog. Ja, Ja. Oh, wat leuk dat je het er ziet. Ze zaten de Ik gemeente heb na. wel mijn best nog moeten doen om een bandje te krijgen. Dat wordt best nog een beetje, maar ik heb het gekregen, de Kijk. aanhouderwind. De aanhouder wint. Marie-José. Ja, Marie-José. Marie-José heeft alles geregeld voor de onderwegdag. Dus, Hij is goed gekomen. hey, amuseer ook, hè? Dat zullen we Ja. best doen. Maar ik denk dat hem die foto toch heel erg verzin. Ja, heel goed. Heb je de pantoffels aan? Nee, Dat is natuurlijk een dooie. dat is wel geweldig. Ik zag al, ik doe met de pantoffelen aan. Ja. Dat weg. Ja, had je ze maar meegenomen. Ja, leuk. Amuseer ook. Gaat goed. Leuk, want leuk dat je even op me afkomt, want ja, nog bijna 3000 interviews. Ik ken niet alle gezichten nog meer onthouden. En die zocht zich toevallig net staan. Ik denk, nu moet ik even. Helemaal goed. Want hij zit namelijk ook, hij zit ook een beroemdheid. Hoe wie? Ja, Nou, ja, ja. want jij hebt mij ook de foto laten zien. Ja, dat klopt ja. En weet je nog in welk jaar het was? 4 jaar geleden. 4 jaar geleden. Dus nou in december 4 jaar geleden overleden. Dus dat was korter uur. Ja, ja. Goh, Ja. dan heb je nog een mooi document overgehouden Ja, aan. zeer zeker. Ja, ja. En ik zag ook net toevallig, ik denk, ja, nou moet ik gewoon brutaal zien, even, ja, toch die kans. Ja, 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 ik vond het ik gewoon ben er nou fijn. toch. Dus, Ja, en die is er toch. Ja. Dus ja, ik zie u ook zo ja, goed op televisie en zo, maar verder, ja. Want een man wordt er toen bij, Mijn moeder, ja. die en- zat in de rolstoel. Ja, die zat in de En er rolstoel. wordt nog een klein kindje bij. Ja, dat was dan een collega van mij. Die was oppasmoeder, dus ja. Ja. En je ziet nog geruime tijd herkend in Van Rooij op Stroot door de Ja, opname. ja, zeer zeker. En ook toen ik op het werk kwam van, oh, daar kun je filmster aan, weet je wel, van, ja, daar heb ik echt lang moeten huren. Want ze vonden ook heel veel familie van mij van, ja, het was een heel mooi interview, dus ja, het was echt, ja, het wel indruk gemaakt. Helemaal leuk. Ja, Nou. super toch. Geniet van de dag. Ja, kunt helemaal goed. Oh, wacht eens even. Door Ziet u weer wat? ja, de chaterie van Nieuwstad. Hallo. Waarom heb je de kroon op? Ik ben de koningin van de chaterie. Sandra. Ja. Ja. Maar er was toch ook iets met een dochter van hoe? Nee, dat is mijn zusje. Dat is jaren geleden koningin geweest. Zo zo dit. Ja. Ja. We hebben... Welk jaar was het dat we de chaterie... 2019, Ja? Vertel nog eens even wie dat ging. Wordt hij erbij toen? Kijk. Kijk. Toen kwam ik toevallig op een uur in Zoet. En we hadden toen de shutter rondgang en het gemeenschapshuis bij ons waren in de beurt. En we komen er toen net aangelopen. En dan liep Gerry ook bij ons. Ja. Ja, eigenlijk leep je ons in de weg. Wie hoe je, Ja, zo hoe je kent door het. het nu staat rijden. En, Dat hebben we opgehouden. Dat zou we ook kennen. nee, maar dat was een geluk bij een ongeluk of een ongeluk bij een geluk. Want ja, wij liepen achter ons aan. Geen ging het clublokaal in. Ja, het gemeenschapshuis. toen. Het gemeenschapshuis. En weet je nog wat er gebeurde toen? Ja, Er wordt direct gezegd van die moet je hebben. ja, En toen liepen wij om de bar heen. ja. Ja? En toen stond ik in één keer oog in oog met een mevrouw in de onderbox. Want die was zich al het tenue oeden trekken. Maar dit is een... Dat is mijn mam en dat is de vrouw van mam. Ja, Ja. ja. Maar die is er vandaag niet bij. Nee. Want? Die heeft andere verplichtingen. En Oké. ze vinden het heel jammer dat ze er niet bij kan zijn. Oké. Maar ze is vastgelegd voor de eeuwigheid, zullen we maar zeggen. In Ongerweg. En ja, je gaat vandaag maar liefst 2 keer gaat je met de chaterie, want je ziet me heel dierbaar. Dat is een van de afleveringen van de bijna 3000 die ik nooit zal vergeten. Je gaat vandaag de Ongerweegdagen opluisteren met... ja, wat goed ga ik doen? Ik denk een marsje spelen, hè? Oké. En dan zie je door het park wandelen. Ja.
geen krieg van mij, omdat onderweg is altijd een ongepolijste chaos. Dus geen krieg van mij, van ons kreeg je vandaag carte blanche. Ook twee optredens zo in te richten, aan te kleien zoals je dat hier wil doen. Dus lood gewoon, pak ook het moment. En nogmaals, ik weet dat het een enorme logistieke uitdaging was om de ganse chatterie heen te krijgen. Maar er was een... Door is hij! Jacques! Jacques! Jacques, ik heb begrepen dat Sticht degene is die het mede mogelijk heeft gemaakt dat de ganse chatterie vandaag hier aanwezig kon zijn. Eigenlijk wel, ja. Ik heb op de bestuursvergadering hij weer terug of we hier gingen met een afvaardiging of met de hele chatterie. Als we met de hele chatterie gingen, dan met een bus. Dat heb ik aangeboden. Ik zou het zelf fijn vinden om met de hele chatterie te gaan, om dus €300 te sponsoren bij de bus. Nog even klappen voor Jacques. Kijk, wat heb ik gedaan? Ik kijk er over Ja. de televisie onderweg. Maar ik heb ook nooit in het programma gehad. Nee. Nou, bij deze dan. En waar komt je nou vandaan? Belval. Uit Belvend. Ziet je hier naartoe gekomen? Ja. Ja. En wie ziet je erbij uitgekomen dat we vandaag de onderweegdag hadden? Ja, op de radio. En op de televisie. Je moet even kijken, even lachen. Ja, kent je die mens? Ja, dat is een vriend van mij. Mijn man is door, dus... Dat is mijn vrouw. nee, Je ziet toch geen stelletje, of wel? nee, Nee. mijn man is gestorven. Ik heb geen kinderen. Dus dat is iemand die is zeer cancer. Ja, Maar ik kijk er gewoon over. dus een goede vriend en een privéchauffeur. Ja. Nou, Hij doet op de televisie werken. ja, want Als een in zijn Belfort. Kun je ja, niet zeggen wordt gewoond, maar als het zo moet zien, dan komen we elkaar in Belvend een keer tegen. Oké. Hey, vergeet niet te genieten vandaag, hè? Nee. Hoi. Ja, het weer is goed of vuur? Ja. Nee! Ik kom me gaan even van de plaats af. Mooie man. Huh? Ja, ladies and gentlemen. Karel met is gevallen. Oh. Oh jee. Wilt dan een Ja, band. dat is geen gelukkig huwelijk. Ik en zonder brillen. Ladies and gentlemen, de enige echte Frans Teunis is in de house. Ja. En ik ben met liefde heen naartoe gekomen voor de maand van onderweg. We zien elkaar niet druk, maar als we elkaar zien hebben we altijd wel een klik, hè Frans? En maar ja, die zus mij neemt. Ik kijk altijd naar die programma. Al besticht dat? Ja. Ah, oké. Omdat ik dat ze geweldig vind. Nou moet ze ophouden. Begint ze te huilen dan. Nou ja, luister, om even de zaak om te draaien. Ik hoop dat als ik 75 ben, 77. best al 77? Ja. Oké. Wordt het 77? Mevrouw, zeg je nu eens dat je dat niet zou Nou zeggen? ja, de Alzheimer Stichting stiert hier ook. Dus ja, die hebben hele fijne bandjes. Oh, daar wil ik hem van hebben. Ja, L1 kleur hè. Ja. Dus hij stiert ook van smeer je elke 2 uur in. Nou weet ik, dit gaat altijd een fijn gezond kleurtje, maar insmeren is, de kan ze gratis laten doen en de kan zich ook een bandje halen. Pas goed bij Bluske. Oh ja. Ja, dus die staan hier ook. En de goede doelen die hier vandaag stonden, die mogen ook best even genoemd worden. Had je Beppie niet mee kunnen nemen? Beppie die zit in Spanje. Ja. Die is naar de Vuelta aan het kijken. Ik heb Beppie geappt, maar die zegt van... ja, dat viel me toch wel even zwaar op mijn dag dat ze voor de Onderweekdag geen uitzondering maakten. Maar ja, Och, als ze de Vuelta al erbij gaan halen... Beppie, dat had ze niet moeten zeggen, want als ene dat verdient, dan wordt het Bas wel. Ja, maar ik zie Beppie binnenkort weer op het Oktoberfeest, dus... En dan zit het te gaan. ja, ik breng Beppie altijd een drankje als ze de bühne opgeeft. Ja. Dus, En die drinkt helemaal alleen water. ja, ik stop ieder jaar stop ik wat anders in dat Dat gelezen. dacht ik toch, want dan wordt hij ook vrolijk. Nee, maar best ik bij de Alde Vandaag dag? Op de maandag? Nee, ja.
Nee? Ja, Ja. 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 Dat is niet zo. Karel, wie heet dat? Rempelpop. Rimpelpop. Rimpelpop natuurlijk. Ja, ik sloeg geen Jo Rimpelpop over. Ik heb er eigenlijk niks te zoeken natuurlijk. Ik lood iedere jaar lood ik alles weer strak trekken. Ja? Maar, ja. Bij mij geeft dat geen nooit meer. Ja. Wat is, we trekken me aan de broek hier. Strak getrokken. Strak getrokken, ja. Nou, we zitten strak in het park. Kijk, hè, daar moest ik het voor doen, hè. Omdat, Zie je, zie je, Ja. ik heb er afgevallen. Ja. Speciaal voor hem naartoe te komen. Ja. En ik doe hem kaal met, dan komt hij ook het strakker in de vuil. Zodat de luchtballon straks toch nog van de grond komt. heb Hey, nog- Frans Superman, dat is er best. Ja, dat heb mijn liefde veel Ja, gedaan. Dat is ja, dat ja, weet je ja, wel, ja. hè. Voorzieners, hè. Loop gewoon, ja, loop rek. Hey! Johnny! Ja, Johnny! Johnny. Johnny is mijn... Johnny het... Compagnon van mij.